Nou, het is een lekker drukke boel er op dat parkfeest, maar wie zijn die mensen nou eigenlijk? Dat ga ik samen met het Limburgs Museum voor jullie uitzoeken. Als ik mezelf moet beschrijven, zou ik toch altijd beginnen met het feit dat ik moeder ben van een lieve dochter. Joes heet ze. En dat is toch wel echt een heel belangrijk stuk van mijn identiteit, mijn dochtertje. En daarnaast uiteraard ook partner van mijn vriend. Daarna komt denk ik toch wel echt de muziek. Dus ja, de muzikant, de zangeres, singer-songwriter, hoe je het ook wil noemen. Ook een heel belangrijk onderdeel van mijn wezen. Nou ja, ik ben ook docent. Ik geef les bij de opleiding pedagogiek bij Fontys. Dus ik geef voornamelijk les over het opvoeden van kinderen, het opgroeiende kind. Mijn liedjes gaan voornamelijk over de dingen die ik in mijn leven meemaak, de grote en de kleine dingen. Dus dat gaat van hoe het bij ons thuis eraan toe gaat tot afscheid nemen van mensen, relaties uit het verleden. Maar ook hele dagelijkse dingen zoals de hectiek van alle dag. Ja. En we staan nu bij onze gestapelde identiteitscel. Want een identiteit is niet één ding, bestaat uit meerdere delen. Nou, dan beginnen we bovenaan. Ja. Ik ben één. Ik ben één. Ik ga voor de mix. Ja. Van de ene kant voel ik me heel erg hier thuis in Venlo. En is dit natuurlijk ook de plek waar ik woon en alles heb. Mijn vrienden en familie. Van de andere kant voel ik me ook echt een Nederlander. Want ik heb ook altijd wel gewerkt in Brabant en andere provincies in Nederland. En mijn wens is eigenlijk om iets meer een wereldburger te worden. Ja, ik zou wel wat meer willen reizen en willen zien van de wereld. Ik ga voor een mix. Ja. Super. Ja. En waar ik ook nog wel benieuwd naar ben, ik ga even zoeken waar die is. De taal. Ha, de taal! Ja, dat kan niet anders, hè? Ik ga voor de dialect. Ja, dat is voor mij heel belangrijk. Ja, want je zingt het liedje, je liedje zing je in het dialect. Ja, klopt. En is dat ook echt omdat het hoort bij wie jij bent? Waarvoor is die keuze geweest? Ik heb het allemaal ooit geprobeerd. Dus het Engels ben ik ooit begonnen, want dat was toen natuurlijk cool. Ja. Nederlands ook wel geprobeerd. Maar ik merk toch dat als ik schrijf, staat dialect, het Venlo's dialect staat gewoon dichtst bij me. Ja, mooi dat je zo dan inderdaad kunt uitdrukken. Ja. Ja. Ik ben eigenlijk wel benieuwd, want we hebben nu stukjes van jouw identiteit hier mogen zien. Ja. Maar wat de wetenschap er nu van vindt. Ja. Dan ga ik er even iets bij pakken. Oké. Leuk. Want wat wij gaan doen, Linda, we gaan jouw DNA afnemen. En we gaan eens testen of je inderdaad dat echte Glierikse meertje, of die in jou zit. Dus ik ga je vragen om je mond even open te doen. Dat is natuurlijk het allerleukste, hè? Want ik ben wel, ik heb de lapjas aan. Dus dan mag ik even wrijven. Ja, super. Dankjewel. Ik ga dit in een envelopje doen en opsturen. En wil jij nu weten wie Linda echt is? Dan moet je naar het Limburgs Museum komen. Dit najaar DNA van Limburg te zien. Met de uitslag van Linda haar DNA. Ik ben benieuwd.